Verleden tijd. Ik heb soms last van mijn voltooid verleden tijd. Die ligt nog niet zo heel veel achter me, want ik ben met alles laat begonnen. Het beste moet nog komen, denk ik vaak. Maar toch weet ik soms niet wat ik moet doen met wat er is geweest. Dat slaat dan schrijnend op mijn netvlies. Het legt een klem om mijn hart dat even stilstaat bij de schok door het besef van onherroepelijk nooit meer. Ik bedoel hier niet het verleden dat ik als opgeklopte anekdotes het café instrooi. De sterke verhalen van hoe warm het was en hoe ver en hoe verschrikkelijk en hoe nog nooit vertoond en hoe prachtig ik daar toen uit voorschijn kwam. Nee, dat bedoel ik niet. En evenmin de weemoed waaruit ik in door drank beneveld zelfbeklacht de betere smartlap samenstel. Het verleden dat ik herkauw als bitterzoete lekkernij in mooi geformuleerde droevigheid. Dat levert niet veel op. Misschien een herdruk van mijn verzenbundel of een plaatje op de tipperade. Ik bedoel nadrukkelijk en alleen de werkelijk voltooid verleden tijd, die niet is terug te toveren met foto's, liedjes of een sappig beeldverhaal. Het verleden van die schitterende allereerste keer van iets of iets met iemand. De nooit meer zo gevoelde warme gloed, waarmee ik in blanke onbelaste blijheid mijn wereld voor het eerst ontdekte. Mijn Eva en mijn paradijs. Met een gevoel van: dit ben ik, hier gaat het om. Dit heb ik al die tijd gezocht. Zo is het goed, en zo is het bedoeld. Zo moet het blijven. Maar het blijft zo niet. En mijn verlangen naar die allereerste keer met iets of iets met iemand, tempert vaak mijn vreugde over nu, verdoft de tinteling over wat er nog kan komen. Ik repareer dat wel, door mezelf krachtig toe te spreken en me voor te houden dat alles voor herhaling vatbaar is, maar het gevoel dat het nooit meer wordt als bij die allereerste keer blijkt even vatbaar voor herhaling zo leef ik in een wankel evenwicht van heimwee en een groot verwachten en ook in het besef dat er met de dood in elk geval één allereerste keer nog komt die alles van het verleden zal overtreffen en daarom schrijf ik dingen op over hoop geloof en liefde want ik weet dat als ik dat niet meer zou doen ik nooit meer iets zou schrijven je mag al blij zijn als je oud wordt zonder schuldgevoel en spijt zonder dat je nog zegt: ik had eigenlijk toch misschien oud zijn in tevredenheid. Zonder schuld of zelfverwijt: Rustig zeggen: 'het is mijn tijd, ik hou het voor gezien. Je mag al blij zijn als het zo zal gaan. Maar ik hoop dat ik straks oud word met verlangen in mijn bloed. Ik hoop dat ik dan nog zeg: ik zou eigenlijk toch misschien oud zijn in gedrevenheid. Nog elke dag te weinig tijd. Ogen open, armen wijd. Tot in mijn laatst seizoen. En ik hoop dat het dan zo zal gaan, dat ik van mijn sterfbed op zal staan. En zeg, geef mij mijn pennis aan. Ik heb nog veel te doen.